Rond een uur of één begon de wind behoorlijk sterk te worden. En zoals altijd trekken strand en zee dan liefhebbers die dik aangekleed het natuurgeweld komen bekijken. Kijk, die regen die snijdt in je gezicht. En als dit het begin is van een storm die nog moet beginnen, dan hou ik mijn hart vast en hoop dat wij hier kunnen blijven staan straks. Omdat het ook ging regenen, werd het aantal nieuwsgierigen op de stranden snel kleiner. Omdat de storm ruim van tevoren werd aangekondigd, werd ook vroeg begonnen met het nemen van maatregelen. Op Texel zijn ze wel een beetje wind gewend. Maar de combinatie met een serieuze hoogwatervoorspelling zorgt ook op het eiland voor zorgen. Ja, zeker, de wind dat zal wel meevallen, maar het hoge water dat is gewoon, dat komt tot waar ik sta. Ik denk tot hier, tot mijn middel, over mijn middel. Dat is de verwachting, dus dat is rondom in het water. Voor een toerist een leuk gezicht, maar voor ons wat minder. Ja, ik ben best wel bang. Ik ben nog nooit bang geweest, maar nu denk ik, dit wordt wel heel spannend, ja. De meeste schepen zochten op tijd een veilige haven. Maar zelfs in die haven, aan de Bolder, moesten extra maatregelen ervoor zorgen dat die schepen daar ook zouden blijven. Ik probeer nu ervoor te zorgen dat bij het hoger water, dat mijn trossen zeker niet kunnen loskomen van de bolders. Dus maak ik een strakkere lus rond de bolders, om dat zeker te kunnen beveiligen.